Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en vandaag heb ik in de studio twee heren die normaal gesproken achter de microfoon van de radio van Omroep ZVL zitten. André Brakman en John Lindgren. Welkom in de studio, heren. Dank je. Welkom. Dankjewel. Wat fijn dat jullie achter de microfoon van de radio vandaan zijn gekomen en voor de camera in de tv-studio zijn gekomen. Dat vind ik wel... Ja, heel apart voor ons. Ja, dat Is voor mij toch. Ja, dat lukt Ja. niet zoveel mensen. Dus complimenten dat jou dat gelukt is. Ja. Dank u. André, wie is André Brakman eigenlijk? Wil je daar eens kort iets meer over Ja vertellen? hoor, ik ben André Brakman, 56 jaar, gewoon in Breskes. En radio maken, dat is mijn hobby. Al 40 jaar ongeveer. Al 40 jaar? Ja, Dat betekent dat je op je 14e begonnen bent? Ja. ongeveer. ja, ongeveer. Ja, ja ongeveer. Ja. Wie is John dan eigenlijk? Ik ben iets ouder, ik ben 63 jaar. Ik kom uit Terneuzen. Heb vroeg in de jaren 80 heel veel radio gedaan. Radio. En in 2016 weer terug ingestapt eigenlijk bij de radio, eigenlijk bij toen Terneuzen FM, later Go FM, nu Omroep ZVL. Ja. Dus op 8 jaar tijd kan het veranderen. Ja. Maar ook een radiomaker in hart en nieren. En ik ben voorzitter van de club uit Terneuzen. Leuk. John, hoe kom jij er nu eigenlijk bij om radio te gaan maken? Jullie zijn allebei al heel lang met radio, maar hoe kom je daar nu bij, John? Ik denk dat je dan terug moet gaan naar de jaren 70. Dat hebben we natuurlijk nog net bewust meegemaakt. Zeezenders. Voor iedereen zat in zijn geheugen gegrift eigenlijk hoe dat allemaal ging. Ja. Had ook een stukje nostalgie toch ook wel in die zin van, nou, dat had ik ook wel graag willen doen. Dus ja, die hielden op te bestaan. Dus uiteindelijk, ja, wat ga je dan doen? Dan pruts je zelf iets in elkaar en je gaat aan de gang voor een radio. Zo werkt dat. André, hoe ben jij nu eigenlijk begonnen? Nou, een beetje op dezelfde manier. De zeezenders heb ik nog wel meegemaakt, nog wel naar geluisterd. Toen was ik toch nog aan de vrij jonge kant. En vervolgens kwam het fenomeen in België, vrije radio. In Nederland bekend als piratenzenders. En zodoende ben ik Radio West in Walland Ouderman, Radio Noordzee, Watervliet. En vervolgens via Radio Internationaal in Kaprijke ben ik bij Radio Scheldemondig terechtgekomen. Radio Scheldemond, dat is ook al even geleden, want het is natuurlijk uiteindelijk RTV Scheldemond, hè, dus radio en tv geworden. Radio Scheldemond, hoe lang geleden is dat opgestart? Dat was in 96. 96? Ja, het was iets eerder opgestart, maar ik ben er in 96 bij gekomen. Oké. Nou, dat is ook al behoorlijk tijd. Dan ben ik niet zo heel goed in hoofdrekenen, maar dat is toch wel meer dan dikke 20 jaar geleden. Ja, het gaat snel. Ja, bijna 30 jaar. Weinig. Radio maken van toen is denk ik heel anders dan radio maken nu. Ja, John. absoluut. Radiomaker van toen was met LP's, zwarte schijfjes, analoge mixers, analoge apparatuur. Tegenwoordig heb je veel meer digitale apparatuur. Het is gewoon een database waar je uit put. Daar zit, hoeveel zit er bij ons in? 15.000 of zo zit erin. En het is allemaal zo eruit te pikken en te starten en te stoppen en dat soort dingen. Dus het is minder ambachtelijk, maar niet minder leuk. Oké. André, hoe is dat voor jou? Nou, eigenlijk hetzelfde. Als je vroeger ging zitten en je ging je uurtje maken, dan was het een uurtje was een uurtje en er kwam dan het voorbereidende werk nog bij, dus dan had je eigenlijk 1,5 uur werk. En nu met de voorbereidingen erbij en je bent een beetje handig met voice trekken, dan ben je op een klein half uurtje ben je wel klaar. Voor een uurtje. Voor een uurtje radio te maken. Ja. Dus dat gaat vrij makkelijk. Ja. Vind je het dan nu leuker, André, of vind je het vroeger leuker? Hoe moet ik dat zien? Het heeft allebei zijn charmes. Alleen ik doe nog wel 1 uurtje elke week op zijn ouderwets. En dat blijf ik ook wel doen, denk ik. Maar het voice trekken, dat is het moderne. Ja. En als je dat een beetje onder de knie hebt, dan steek je wel heel veel tijd in je zak. Ja. En klinkt het toch op de radio als zijn een volledig programma. Dat is het ook. Ja. Alleen je hebt er iets minder werk aan. Nu hoor je radio natuurlijk alleen maar. Hè? We luisteren op de radio, we hebben er over het algemeen geen beeld bij. Althans niet bij de zenders waar jullie natuurlijk zitten. Nu hebben we van jou, André, een filmpje meegenomen van een uitzending tijdens de gemeenteraadsverkiezingen. En daar heb jij radio gemaakt. Ja. Zullen we daar nu even naar kijken, even Prima. kort? Ja. Okay.
We schakelen terug over naar de collega's van de radio. En daar zitten Wouter en André. Ja, dankjewel Piet. En we komen straks natuurlijk weer erom terug. En dan gaan we zien wat er nog allemaal te beleven is. Je kunt het zelfs allemaal zien op dit moment hier bij RTV Scheldemond. Live kanaal 111, daar moet je heen. Toch Wout? Ja, op de televisie. Nou, hartstikke mooi. We draaien nog wat muziek. Hè? Mag zeggen welke plaat eraan komt, Wouter? Phil Collins komt eraan. Met? Ja, start hem in, dan weet je het. Nee. Nou, doe nou even leuk. 1, 2. Something happened on the way to heaven. Ja. Nou, het is toch wel heel bijzonder om op die manier buiten een studio radio te kunnen maken. Ja. Ja, het leuke van locatieuitzending is, en waar dit ook onder valt, ja, je hebt rechtstreeks contact met de mensen. We hebben het ook in de Hoofdplaat gedaan. Het Glazen Huis. Het Glazen eind Huis. vorig jaar. Ja, dan sta je nog Gezien. korter bij de mensen. En op die manier maak je ook deel uit van de bevolking. Zeg eigenlijk een klein beetje dat is ook de bedoeling van een lokale omroep als het toen. Streekomroep is het nu, maar het is toch de bedoeling dat je in de haarvaten van de samenleving komt te zitten. Ja. En daar is dit een van de manieren van om dat te doen. Ja. Doen jullie dat vaker, André? Live of uitzendingen buiten de studio? We hebben verschillende locatieuitzendingen staan. De jaarmarkt in Groede zit eraan te komen. De visserijfeesten in Breskens. Ja. Maar het gebeurt elke maand. En dan kijk ik even naar John, ook vanuit de bibliotheek in Terneuzen. Ja. Elke laatste zaterdag in de maand heb je rondje ZVL vanuit de bibliotheek in Terneuzen. En dat is ook echt om het letterlijk bij de mensen te brengen. Je hebt daar de mensen die de bibliotheek bezoeken, een krantje lezen, maar tegelijkertijd kijken en ook heel nieuwsgierig zijn. Oh, is dat radio maken? Ja. Nu ben ik afgelopen zaterdag even bij jou wezen kijken, zeg maar. En daar hebben we ook een paar opnamen van gemaakt. Ook dat is weer radio kijken dan in dit geval. Zullen we daar nou nu even naar kijken hoe jij dat zaterdag hebt gedaan? Prima. Diana Ross en de Supremes. En als je die videofilms van vroeger ziet, die videoclips, dan is het heel overduidelijk dat Diana Ross heel graag in beeld wil en de rest eigenlijk een beetje beeldvulling is vaak. En dat vind ik altijd een beetje sneu altijd voor de Supremes in dit geval. Someday we'll be together. Goed, we gaan het hebben over de Tour de France, want vandaag begint voor de 111e keer de Tour de France. Staat deze keer in Florence in Italië om na 21 etappes in Nice te finishen. En uiteraard hebben wij natuurlijk Edwin van Immerziel uitgenodigd om zijn blik op de route te werpen. En wat zijn zijn verwachtingen uiteraard voor deze editie van de Tour de France? Dat is eigenlijk toch een mooi compliment wat je dan Ja, zeker. Ja. Fake it till you make it is het motto. Fake it till you make it, ja, oké. Maar dat is mooi. Met deze van Christina Aguilera. Ik ben nog een beetje van mijn apropos af. En Candyman. Ik wens je een hele prettige en zonnige zaterdag nog. Als je naar de havendagen gaat, drink niet te veel. En wat mij betreft tot over een paar weken denk ik met rondje ZVL. Het is een hele leuke uitzending met diverse onderwerpen. En inderdaad een hele leuke dame die een prachtig mooi lied vertolkte uit de musical Anastasia, als ik het me goed herinner. Ja, dat klopt. Het was voor mij een verrassing. Want het is elke keer een verrassing. Vanuit Toonbeeld brengen ze altijd elke keer aan het einde, laatste zaterdag van de maand, iets aan. En wij vonden dit zelf zo goed dat we het ook zelf nu in de database gezet hebben om hem ook mee te laten lopen met reguliere uitzendingen. Oh, wat grappig. En daar was heel erg blij mee. Ja. Natuurlijk, dat snap ik ook wel. Het was ook heel bijzonder. Het was ook heel erg mooi. Het was echt heel... het is leuk inderdaad als toonbeeld, die natuurlijk heel veel vormen van kunst daar natuurlijk brengt. Dat natuurlijk op de radio ook kan laten horen. Dat sommige mensen natuurlijk daar ook een kans in hebben. Ja, we hebben 2 maanden geleden hadden we zelfs een drum battle in de bibliotheek. Dus waar het eigenlijk stil moet zijn. Kan je het voorstellen? Ik weet niet of daar de bibliotheekmedewerkers daar zo blij van worden, maar dat is een ander ding. Is toch gebeurd. Ja, leuk. Dat is helemaal leuk. André, jij zat bij RTV Scheldemond, dan voor de radio, Scheldemond FM. John, jij ben begonnen bij Terneuzen FM, daarna natuurlijk Go RTV. Ja. We krijgen nu natuurlijk 1 omroep Zeeuws-Vlaanderen. Dat betekent dat je de radio in een ander format moet gaan gieten, denk ik dan. Ja. Hoe gaat zoiets nou in zijn werk? Want ik bedoel, jullie hebben je vaste programma's, dingen. John, jullie hebben in Terneuzen jullie vaste dingen. Hoe gaan jullie dat nou, hoe ga je dat in elkaar breien? Nou, zo gingen wij, zo jij nu schetst, Gadrien, gingen wij naar het eerste overleg toe.
Want het verschil tussen Go en Scheldemond was redelijk groot. Ja. Alleen, we waren allebei wel doordrongen van de noodzaak van we gaan allebei een slokje, een plas water bij de wijn moeten doen om het tot een goed geheel te brengen. En we hadden wel van tevoren gezegd, het moet dusdanig zijn dat zowel de luisteraars van Scheldemond als de luisteraars van het voormalige Go zich erin kunnen herkennen. Nou, dat gaat het ene uur beter dan het andere, want het ene uur wordt er nu 1 keer muziek gedraaid, dat vindt de ene club mooi, de andere keer vindt de andere club het mooier. En dat moet ook nog groeien en daar moeten mensen ons ook nog een beetje de tijd voor geven. Maar als ik zie waar we vandaan komen, dus Scheldemond was veel gouden oude muziek, veel Nederlandstalig. Go FM was toch wel een stukje moderner. Mm-hmm. Ja, goed, Go heeft een stapje terug in de tijd gedaan qua muziek op het gouden oude vlak. Nou, en wij zijn een stukje opgeschoven naar Go. En er is een soort gulden middenweg gevonden. Leuk. Ja. Hoe ervaar je dat als medewerker van een radio? We zijn toch een soort van medewerkers natuurlijk. Hoe ervaar je dat dan als je naar zo'n overleg moet om dat inderdaad in elkaar te gaan schuiven? Dat is niet volgens mij een proces waarvan je zegt, nou, dat hebben we op 1 avond even gefixt. Nee, maar ik moet eerlijk zeggen, radiomakers, dat zijn toch een beetje speciaal volk, denk ik. Het is toch een volk van aanpakkers. Dus daar zit een groepje bij elkaar dat werkelijk zoveel werk verzet. We hebben het soms tot 11 uur, 12 uur 's avonds gezeten om zaken door te spreken. Dat het echt in een razendsnel tempo ging eigenlijk. Eigenlijk te snel volgens sommige anderen. Maar dan gaan we toch gewoon door. Je hebt natuurlijk programma's die je in elkaar moet verweven. Hè? Ik bedoel, ieder heeft zijn eigen soort programma natuurlijk. Zowel in Terneuzen als hier in de gemeente Sluis. Maar het gaat volgens mij verder dan alleen die programma's in een programmering steken waar wat passend zou zijn. Volgens mij zit er nog een hele hoop techniek achter waarvan je zegt, dat moet ook geregeld worden. Ja, dat wordt vaak wordt dat toch niet gezien, want dat is natuurlijk allemaal achter de schermen. Maar dat is eigenlijk nog de grootste hap aan werk die achter de schermen gebeurd is eigenlijk. Er zijn een aantal techneuten, die waren bij Scheldemond, hebben die een aantal techneuten. Bij Go hadden een aantal techneuten en die hebben echt heel veel uren, heel veel werk gestoken om de zaak zodanig te zetten dat je nu, als je nu van oost naar west gaat in Zeeuw-Vlaanderen, dat je van oost naar west ook Omroep ZVL hoort. Dat is toch mooi. Dus. Maar wat houdt dat dan met die techniek in? Wat moet er dan allemaal geregeld worden? Want ik bedoel, ik heb er... Het zijn verschillende systemen. Dus de systemen die zijn anders. Ja. Dat kan niet anders natuurlijk, want 30 jaar Scheldemond is iets anders dan 30 jaar Go. Ja. Andere systemen, andere gedachten erover. Maar dat kan niet meer nu. Dus dat moet samensmelten tot iets nieuws. En dan pak je de beste dingen van elkaar over. Op zich is dat wel heel mooi natuurlijk, dat je de beste dingen van elkaar over kunt pakken. Ja. Om daarmee een frisse start te maken. Ja, en de grootste beloning die er dan aan vast zit, en dat terecht als John zegt van de technische mensen hebben echt een berg werk verzet, is dat het zendgebied vele malen groter is geworden voor allebei de partijen. Kijk. Dus je kunt meer publiek bereiken en niet dat alleen maar zaligmakend is, maar voor de motivatie is dat wel goed. Nou ja, volgens mij zei jij dat aan het begin, André. We zijn natuurlijk een omroep en je wil natuurlijk dicht bij de mensen staan. Hè? Of het nu in Sluis of in Terneuzen of in Hulst is. Ja. Als je daarmee natuurlijk als omroep ZVL, want we zijn natuurlijk langzaam op weg om natuurlijk een Zeeuws-Vlaamse omroep te gaan worden. Dan wil je natuurlijk ook op alle gebieden dicht bij de mensen staan. Dat lijkt me heel fijn dat je dan ook die mensen kunt bereiken en dus ze het ook kunnen horen. Ga ik vanuit, zeg maar. Dat werk is al gedaan. Jullie zijn vanaf 8 april hebben jullie een gezamenlijke programmering. Dus de techniek erachter is geregeld. Voor het grootste gedeelte, laat ik het zo zeggen. Ja. De presentatie is geregeld. Hè, wie zit waar? Want ik bedoel, 1 uur zit 1 of 2 mensen en het volgende uur zitten weer nieuwe mensen. Hebben jullie een 24 uur programmering? Of is het een bepaalde tijd? Nou, we hebben we zijn er 24 uur per dag uit, 7 dagen in de week. Ja. En we werken volgens een horizontale programmering. Dat wil zeggen dat je elk uur op de dag door de week dezelfde mensen krijgt te horen. Ja.
En dat loopt vanaf 's ochtends 7 tot 's avonds 6. En Oké. in de middag hebben we dan nog 2 uurtjes non-stop zitten. Daar komt dan ook heel veel regionale informatie in. Ja. Nou, en in het weekend, dan hebben we natuurlijk een rondje ZVL. In het weekend zitten meer de wat specialere programma's. En rondje ZVL is er één, daar zit ook het verzoekplatenprogramma zit erin. De zondagmiddag na het verzoekplatenprogramma, dus vanaf 2 uur, draaien we tot 7 uur alleen maar muziek uit de jaren 60, 70, 80. Oh, leuk. Ja. En ja, we proberen ons wel een beetje te onderscheiden. Kijk, als wij met z'n allen 538 of Q-Music gaan doen, dat gaat hem niet worden. Daar kunnen wij niet tegenop. En dat past ook niet bij de bevolking die hier zit. Ik vind het wel heel mooi dat je de gemêleerdheid van de bevolking, dat je die ook in de muziekkeuzes en de programma's terug laat komen. Ja. Ja. Want ik bedoel, natuurlijk, het is net wat jij zegt, als je een van de grotere radiostations kiest, dat is hartstikke leuk. Maar ook daar krijg je, ja, je krijgt wat je krijgt. Ik bedoel, hè, dat is min of meer een soort van hetzelfde, want wij stralen als omroep een bepaald muzieksmaak. Ja. Ik bedoel, 100% NL doet natuurlijk alleen maar Nederlandse muziek laten zien. De anderen die hebben natuurlijk weer een keuze gemaakt in jaartallen, waarbij de een 60, 70 en 80 pakt en de ander alleen de moderne muziek gebruikt, zeg maar. Ja. Maar goed, bij ons ligt de nadruk wel een beetje op de jaren 70, 80, 90. Er komt natuurlijk ook hedendaagse muziek voorbij, maar daar ligt wel, toch zeker door de week ligt daar de nadruk op. Leuk. Ja. Nu ben ik dan een keer te gast geweest, of ben ik een keer langs geweest in de studio in Terneuzen. Ik vind dat wel heel erg bijzonder om dat dan ook mee te mogen maken. Ik vind het echt heel erg leuk. Dat doe jij niet elke zaterdagochtend, want jullie hebben volgens mij ook een wisselende... Ja, wij presenteren met 3 verschillende presentatoren, dat programma dan. En we hebben dan ook nog mensen voor de techniek. Normaal gesproken doet ieder zijn eigen programma, ook de techniek en alles zelf. Maar dat programma leent zich naar die vorm dat je gasten hebt. En dan wil je gewoon aandacht aan besteden aan die gasten. Dus dan heb je iemand voor de techniek. En eigenlijk was dat, als je het goed beschouwt, de eerste samenwerking met Scheldemond. Want we hebben al ik denk nu een jaar, 1,5 jaar, 2 jaar misschien al, dat we iemand van Scheldemond hebben die bij ons de techniek doet. Oh, wat leuk. Echt nog, eigenlijk volgens mij nog voordat we aan de gesprekken begonnen. Klopt. Ja. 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 Die vond dat gewoon leuk om eens een keer bij een andere omroep techniek te gaan doen. Wat leuk. Ja, Dus- kijk, zo kan het dus ook gewoon in zijn geheel. Jullie zijn eigenlijk al omroep ZVL. Jullie hebben een gezamenlijke programmering. De tv komt er straks achteraan. André, wat zou jij in de toekomst nog willen voor omroep ZVL, voor de radio? Dat de bevlogenheid en het enthousiasme van de medewerkers is zoals die nu is, Mooi, dan kunnen we de toekomst met vertrouwen tegemoet zien. leuk. Heb je ook nog een speciaal voor jezelf een speciale wens dat je zegt, ik wil ooit nog eens een keer een bepaald programma presenteren? Nee, op dit moment niet. Maar ja, dat kan ooit nog eens komen, maar op dit moment, nee, op dit moment hebben we, nee. En we hebben op dit moment ook werk genoeg om het op deze manier te doen. Nee. John, hoe zie jij dat? Nou, ik hoop eigenlijk, en mochten er mensen uit, laten we zeggen, het oosten, dus Hulst, kijken. Ik hoop eigenlijk dat, kom erbij, want Hulst had geen radio. Ja. Heeft nu wel radio, want ze hebben inmiddels een zender in de Basiliek in Hulst aanstaan. Dus ook zij kunnen Omroep ZVL horen. Maar we hebben niemand, Nee. Ja. die vanuit Hulst komt. En ik dat zou zou zo leuk graag zijn. hebben dat het Ja. ook bij de radio een Zeeuws-Vlaams breed presentatieteam zou zijn. Eigenlijk is het gewoon een oproep aan, goh, wil je eens graag kennis Ja. maken met de radio? Kom langs. Vooral kom zaterdagochtend eens langs Kom in de gewoon studio langs. in Ja. Terneuzen, Ja. in de Korte Kerkstraat. Altijd welkom. Heb jij zelf nog voor jezelf nog een programma waarvan je zegt, dat zou ik graag nog eens willen doen als wens? Ik toch wel een beetje het verzoekplatenprogramma. Nou, geregeld. Want dat hebben wij nooit gedaan eigenlijk. Dat is een programma eigenlijk en waar je eigenlijk overgeleverd wordt een beetje aan de luisteraar. Zo van, ik heb het in de hoofdplaat gezien en hebben we samen eigenlijk een samenwerking hebben we toen gedaan. En dan heb ik platen gedraaid waar ik van dacht van die zou ik normaal gesproken niet in mijn programma tegenkomen. En het was toch wel hartstikke leuk. Ja, leuk. Dus dat lijkt me een bijzonder. leuk programma. Heren, ik vind het fantastisch dat jullie van achter de radiomicrofoon voor de camera zijn gaan zitten. Dat is een hele grote stap, denk ik. Ja. Ik wil jullie hartelijk bedanken dat jullie hier een toelichting over gegeven hebben. Ik hoop dat heel veel mensen gaan kijken en natuurlijk ook vooral gaan luisteren naar Omroep ZVL.
Want ja, dat zijn we nu natuurlijk eenmaal op de radio. Zeker. Dank jullie wel. Graag gedaan. Ik wil de kijkers hartelijk bedanken. Vooral gaan luisteren. En graag tot de volgende keer.